Shoppen in de binnenstad, maar dan even zonder kinderen? Vanaf morgen kan dat. De Groningen City Club wil de binnenstad van Groningen kindvriendelijker maken. En een van de ideeën is het huis van Ome Loex. Een tijdelijke opvang voor kinderen van winkelende ouders. Kinderen tussen de 4 en 10 jaar kunnen de komende 7 zaterdagen gratis terecht op de SKSG kinderopvanglocatie Kastanjeplein aan de Nieuwstad. Zodat de ouders in alle rust inkopen kunnen doen voor de decembermaand. Ja, de binnenstad van Groningen is hartstikke leuk, vooral als je wil winkelen. En, maar niet altijd als je ook eens een keer de handen vrij wil hebben en je wil Sinterklaas of kerstcadeaus kopen. En je kinderen zijn erbij. A, voor hun is het dan niet leuk. En ja, B, voor de ouders is het ook niet handig. Vandaar een mooi alternatief voor in het najaar, 7 zaterdagen, om met de SKSG een activiteitenprogramma te organiseren bij hun op de locatie. Je kunt je kind daar maximaal 3 uur kun je kind daar onderbrengen. Er worden allerlei activiteiten gedaan, er wordt geknutseld, er worden speculaaspoppen gemaakt, worden kijkdozen gemaakt. Als het mooi weer is zoals vandaag, kunnen ze mooi buiten spelen. Op het Kastanjeplein gebruik maken van alle speeltoestellen die daar staan. Ja, ik zou wensen dat ik jonger was. Bos is ervan overtuigd dat er genoeg animo is voor het initiatief. Er is namelijk een enquête verstuurd onder de ouders van SKSG. Daar is uitgekomen dat meer dan 70-75% gebruik zou maken van deze vorm van kinderopvang op zaterdagen op het moment dat zij de stad in zouden gaan. En dat zij dat heel leuk zouden vinden. Volgens Bos doen de ouders er goed aan om hun kinderen naar de opvang te brengen. Dat het eigenlijk niet leuk is om hun kind te stallen achter een PlayStation thuis. Hè? Want ja, daar heb je ook geen lekker gevoel bij. Maar door ze leuke dingen, activiteiten te laten doen met andere kinderen, het is ook nog hartstikke goed voor de ontwikkeling van de kinderen ook nog. Op een andere manier kinderen ontwikkelen als achter een speeltoestel of zo thuis.